Louis gaat elke dag iets drinken in zijn stamkroeg. En ook dan zijn Tok en Tokker altijd bij. Ik ben op café geweest met mijn paard ook. En nu ook met mijn kippen op café. Een beetje braaf zijn, hè? Nee? Ja, ja. Een tokje. Mooi, ja. Vanavond de hoestnopje krijgen. Hè? Die kippen zijn eigenlijk nooit ver van mij af. Want om te even welke boodschap dat ik doe, staat er altijd een klaar, minstens één, om vlug in de auto te stappen of mee te gaan. Ja, zeg. Mooi, hoor. Nu zie ik wat aan, hè? Ja, de haan is in feite ja, het aanhankelijkst, vraagt aandacht, prutsertje. Dus het moet toch zijn dat de kip ook zich goed voelen daarmee. Met de knuffel. Hè. Een klein prutsertje. Dan heb ik nog een avocado. Hallo. Overal waar dat komt, kennen ze mijn naam? Ja, met de kippen natuurlijk. Hè. Louis met de kippen. We zeggen er eigenlijk allemaal Louis Kieken tegen hem. En dat is hier in de volksmond. Ja, het West-Vlaams is zo altijd Louietje of Loetje en nu is het Louis Kieken. Ja. Kijk hier, Tok. Doe je de laffen? Ja, wat. Oei, wat weet wat wil je? Allee, santé. Die beesten zijn ook gelukkig. Ik voel dat genoeg. Moesten die beesten daar niet akkoord mee gaan of zich niet goed voelen, zouden ze protesteren. Maar dat gebeurt niet. Andere mensen die daar soms in een café zitten of zoiets, die kijken natuurlijk wel een keer raar. Hè. Als er plots een kip op de bar zit.